Ja. Good morning, Lighthouse, and welcome. Goedemorgen Lighthouse, wees welkom. And great to see those who are watching online. En ook leuk om degenen te zien die online We hope you meekijken. enjoy this series Ik hoop dat jullie genieten van deze serie. and hope to see you here sometime here at Lighthouse. En ik zou jullie graag de volgende keer gewoon hier in Lighthouse zelf zien. Okay, so we're beginning a series on covenant. En we beginnen de series over verbond. I don't know if any of you have ever partaken in a covenant. Ik weet niet of dat jullie al ooit eens deel hebben uitgemaakt van een verbond. For most of us, covenant sounds like a very distant word. Voor de meeste van ons klinkt het woord verbond als een echt afstandelijk woord. An unknown word, something we're not used to. Een woord dat we niet zo goed kennen, waar we niet zo goed gewend mee zijn. But actually, realistically, covenant is fundamental to our lives. Maar eigenlijk is verbond echt fundamenteel in ons leven. Whether we know it or not, we actually make covenants all the time. En zonder dat we het echt beseffen, maken we eigenlijk op een dagelijkse basis verbonden. I've actually this week moved house. Deze week ben ik verhuisd. And I had to sign up for gas, electric, water, En dan and moest all ik all of the een utilities. nieuwe water, elektriciteit, aansluiting And each and every one, you voorzien. sign a contract. En voor ieder van die moest ik een nieuw contract And a tekenen. contract is a form of covenant. En een contract is een soort van verbond. You make an agreement Je gaat een akkoord with aan another party, met een andere partij. and you agree upon a basic set of terms. En je gaat akkoord met een basis van aantal termen. So that is one form of covenant. En dat is één vorm van verbond. Another form of covenant Een andere vorm van verbond is kind of like if you think really old days, like a powerful lord. is als je helemaal teruggaat in de tijd, een soort van machtige Like a king, koning. and then you also had like peasants, and they would make a contract. En dan gewoon burgers of zo, en die een soort van And that contract was like maken. that was a suzerain vassal contract. Basically, the king provided protection and work and food, En dat was een soort van verbond waarbij dat de koning voedsel en onderdak en nog andere dingen voorzag. and the peasant provided the reap of the harvest, so the fruit of the harvest. Ja, en de landbouwer of degene die het land bewerkte, die voorzag of gaf zijn His loyalty. oogst af, zijn trouw. And his faithfulness to the king and allegiance to the king. En zijn trouw naar de koning toe. And so these are like two forms of covenant. En dat zijn twee soorten van verbond. But today in this series, I want to focus on a third type of covenant: En vandaag wil ik op een derde soort verbond focussen. marriage. Het huwelijk. Marriage. So I don't know if you've done much study, Ik weet niet of dat je daar al veel over hebt gestudeerd. but marriage is a interesting concept nowadays. Maar het huwelijk is eigenlijk een heel interessant concept de dag van vandaag. In the past, since 1965 Sinds 1965 to today, tot op vandaag the average number of marriages is het gemiddelde aantal huwelijken has actually halved. is gehalveerd. Even though the world population has nearly doubled, the number of Ook al- marriages has halved. Ook al is de wereldbevolking ongeveer verdubbeld, toch is het aantal huwelijken gehalveerd. There are statistics here in Belgium. There's an average 70% divorce rate. En we zien in België een percentage van 17%. 70%. So 70 7 out of 10 couples in Belgium 70% van de mensen get a die divorce. This was trouwt, on the die state scheidt statistics of ook terug. 2017 or 18. The state statistics. Ja, dat They were zijn de saying that the average statistieken. divorce rate was 70% here in Belgium. Ja, de statistieken tonen dus aan dat 70% van de huwelijken And eigenlijk that, stuk loopt. within that figure, over 108 couples got divorced, which had been married for over 50 years already. En van die cijfers, daarvan zijn 108. So there were 108 couples, Ja. which were already married 50 years, that then got divorced. Ja, en van die koppels waren er dus mensen die al meer dan 50 jaar, of die net 50 jaar getrouwd waren, en nog 108 daarvan die dan ook nog scheiden. And actually, even the other shocking figure is the number of divorces has doubled. En nog een chockerend vaststelling is eigenlijk dat het aantal scheidingen verdubbeld is. It's not that there are more divorces than marriages, but it is going that way. Het is niet dat er meer scheidingen zijn dan huwelijken, maar toch gaat het die richting uit. And if you go on people, how they label themselves, En if you als go on how people je label themselves, kijkt naar hoe mensen zichzelf benoemen, if you take someone who says, oh yeah, I'm a Christian,
mensen die zeggen van bijvoorbeeld ik ben christen, or I'm a Muslim, of ik ben moslim, or I'm an atheist. of ik ben atheïst. There is not too much dissimilar figures in divorce rates. They're very similar. Er zijn niet echt veel verschillen in cijfers tussen die verschillende groepen. And a lot of countries that have culture of where Christianity has become a culture. En in heel veel landen waarin dat de cultuur echt de christelijke waarden vasthoudt. Prime example being the United States. Bijvoorbeeld de United States, The figure Amerika. of getting divorced within the church and out of the church is exactly the same. Dan zien we zelf dat in die landen het aantal scheidingen binnen en buiten de kerk eigenlijk quasi gelijk is. Obviously, there's more than meets the eye to these figures. Er is veel meer. You really need to spend some time actually looking into it. Je moet veel meer daarover gaan studeren als je het wat beter But wilt verstaan. It's all to say that marriage is something that's going out of date in our context and our world. Maar ik wil dat gewoon even allemaal zeggen om samen te vatten dat het huwelijk eigenlijk iets is die wat aan het vervagen is. But what is marriage? Maar wat is het huwelijk? It's a joining of two people. Dus twee mensen die eigenlijk samenkomen. Generally, we see it as a man and a woman coming together. Globaal of basis gezien is het een man en een vrouw die samenkomt. Agreeing to be faithful till death do them part. En die eigenlijk besluiten om bij elkaar te blijven tot de dood hun scheidt. And each has roles and responsibilities within that agreement. En iedereen heeft bepaalde rollen en verantwoordelijkheden binnen dat verbond. Which makes it a covenant. Wat het eigenlijk echt een verbond maakt. And covenants started thousands of years ago. En een verbond die 1000 jaar geleden startte. It started all the way back in the Bronze Ages, where we see country covenant, we see all of these things. We zien dat eigenlijk al in het bronzen tijdperk, dat toen ook al mensen So it's not something huwden. new. Het is niet iets nieuws. And that's why it's so foundational to our lives. En daarom dat het eigenlijk zo fundamenteel in ons leven is. And the Bible talks about covenant too. En de Bijbel praat ook over But the Bible het talks verbond. about how covenant is very serious. En God neemt dat echt super serieus. That when you make a covenant, you have to stick to it. Dat wanneer je een verbond maakt, dat je je daar ook aan vast moet So houden. if you want to read this is a Bible verse which talks about the result for what happened when you broke covenant. En dat is een vers die eigenlijk praat over wat er gebeurt op het moment dat je eigenlijk een verbond verbreekt. En toen grepen zij de koning en brachten hem naar de koning van Babel, naar Ribla, in het land van Hamad. En die sprak het vonnis over hen uit. De koning van Babel liet de zonen van Zedekia voor diens ogen afslachten. Ook liet hij in Ribla alle vorsten van Juda afslachten. Verder liet hij de ogen van Zedekia blind maken en hem met 2 bronzen ketenen binden. Zo bracht de koning van Babel hem naar Babel en zette hem in de gevangenis tot de dag van zijn dood. Then they captured the king and brought him to the king of Babylon at Riblah in the land of Hamath. And he passed sentence on him. The king of Babylon slaughtered the sons of Zedekiah before his eyes, and also slaughtered all the officials of Judah at Riblah. He put out the eyes of Zedekiah and bound him in chains. And the king of Babylon took him to Babylon and put him in prison till the day of his death. This was the result of Babylon's actions upon the king of Israel when the king of Israel broke covenant with Babylon. Dat is eigenlijk het resultaat van toen het volk van God eigenlijk het verbond verbrak. That's because covenant was so fundamental to society. Want verbond was zo fundamenteel in de maatschappij Your covenant with a person was your honor, dat een verbond met een persoon eigenlijk uw eer was. and it was the foundation of your life. En het was echt het fundament van And uw if you leven. broke that, En als je dat brak, you was equivalent to basically killing yourself or kwam killing het your er bijna reputation. op neer dat je jezelf doodde of afslachtte of toch je reputatie gewoon What achteruit happened liet gaan. here was that Israel pledged their allegiance to Babylon. En hier zien we eigenlijk dat Israël Pledged their allegiance. So hun gave, trouw beloofde loyalty. aan Babylon. and then eventually tried to plot against Babylon by joining with Egypt. En uiteindelijk een complot sluiten tegen Babylon samen met Egypte. And basically the king Babylon found out, so then he came and brought his wrath upon the king of Israel. En de koning van Babylon die kwam daarachter dat het volk van Israël eigenlijk stiekem een verbond of een complot had gesloten met Egypte, waardoor dat hij eigenlijk zijn wraak over hen uit. I don't think any of us have engaged in such a covenant that ends in that result.
I don't think we've ever entered into covenant which leads to this. Ik denk dat wij zelf nog nooit in zo'n verbond zijn geweest, waardoor dat we zo'n soort reactie hebben gekregen. I've never had to risk my eyes, my children and the people around me when I've signed a covenant. Toen ik een verbond ben aangegaan, heb ik nog nooit mijn ogen of mijn kinderen of andere dingen verloren of geriskeerd. But when they signed covenant in these days, Maar wanneer ze verbond in die dagen sloten, they put their life on the line. dan zetten ze echt hun leven op het spel. And this is the same context when it comes to marriage. En dat is een beetje dezelfde context die we kunnen relateren aan het In verbond the van Old het Testament, huwelijk. when you join together with a woman or a man in marriage, In het Oude Testament, wanneer dus een man en een vrouw samenkwamen in het huwelijk, you put your life with that person on the line in that covenant. dan zet je op dat moment echt je leven op het spel in dat verbond met elkaar. And to come out of that covenant, En om terug uit dat verbond te komen, in the eyes of God, was basically to end your life in a sense. was in de ogen van God een beetje zoals je leven gewoon You put your beëindigen. life into that, so therefore you've lost your life when you come out. Je hebt je leven daar echt in dat verbond gestoken wanneer dat je dat zou verbreken, dat je leven als het ware zou Malachi. eindigen. And so the verse that we're going to look at for this series is from Malachi 2. En het vers wat we eigenlijk nu willen bekijken in die serie is eigenlijk Malachi 2. And this is basically to say that marriage is both physical and spiritual. En dat komt er eigenlijk op neer dat het huwelijk zowel fysiek als spiritueel is. Covenant is both physical and spiritual. Een verbond is zowel fysiek als spiritueel. I don't know if you've ever told a lie or broken your word. Ik weet niet of dat je ooit al eens een leugen hebt gebroken of een leugen hebt verteld of de waarheid hebt verbroken. As children, we tell lies. Als kinderen vertellen we al leugens. And normally when you tell a lie, and your parents find out, there's a physical response. En vaak als je de waarheid hebt verbroken en een leugen hebt verteld, dan komt er vaak ook een fysieke straf mee gepaard. But I don't know if you ever noticed, but a lot of the time there's that association of guilt. En ik weet niet of dat je het door hebt, maar vaak op zo'n moment komt er ook een soort van gevoel van schuld. But that's because there's a spiritual element when you break your word. En dat is eigenlijk het spirituele element dat je ervaart wanneer je een leugen vertelt. And God takes this seriously. En God neemt ons echt super serieus. As do we. If Alicia were to when she's old enough to break her word, I would take that pretty seriously. Net zoals dat ik, als mijn dochter wat ouder zou zijn, dat ook echt super serieus zou nemen. And so does God. En zo Let's see if we can. doet you wanna God het read? ook. Hij om... There you go. Go for it. In de tweede plaats doet u dit. Het altaar van de Heere bedekken met tranen, met geween en gekerm, omdat hij zich niet langer tot het graanoffer wendt en dat in welgevallen uit de hand aanneemt. Dan zegt u, waarom? Omdat de Heere getuige is tussen u en de vrouw van uw jeugd, tegen wie u trouweloos handelt, terwijl zij toch met uw metgezellin en de vrouw van uw verbond is. Hij heeft er niet maar één gemaakt, hoewel hij nog geest over had. En waarom die ene? Hij zocht een goddelijk nageslacht. Daarom wees op uw hoede met uw geest en handel niet trouweloos tegen de vrouw van uw jeugd. Oh, too far. And this is the second thing you do. You cover the Lord's altar with tears, with weeping and groaning, because you no longer have regards to the offerings, because he no longer regards the offerings or accepts it with the favor from your hand. But you say, why does he not? Because the Lord was witness between you and the wife of your youth, to whom you have been faithless. Though she is your companion and your wife by covenant, did he not make them one, and with a portion of his spirit in their union? And what was the one God seeking? Godly offspring. So guard yourself in your spirit, and let none of you be faithless to the wife of your youth. So if we see here, what this connection is going on in this Bible passage is... Dus als we eventjes hier kijken naar de connectie tussen twee Bijbelversen, the Israelites were bringing offerings to the altar, dan brachten de Israëlieten eigenlijk offers aan het altaar, which was part of their covenant with God. wat eigenlijk een deel was van een verbond met God. But God was saying, I cannot accept this offering because you have broken the covenant within your marriage. En God die zei van, ik kan dat offer eigenlijk niet meer aanvaarden, want jullie hebben het verbond
binnen het huwelijk verbroken. Because the marriage faithlessness affected the spiritual element. Want de ontrouw in het huwelijk die had een effect op het spirituele band. What happened in this day and age is Jewish men would marry probably at around 16, 17, 18. Wat er eigenlijk gebeurde is dat die Joodse mannen eigenlijk trouwden rond de leeftijd van 16, 17, 18. But they would marry a woman or a teenage girl aged 12 or 13. En ze trouwden meestal met een jong meisje van rond de 12, 13 jaar. They would grow up, yeah, maybe 15, 20 years, they would be married. Ze zouden trouwen, een kind hebben rond de The woman 15. got a bit older and the De vrouw zou wat ouder worden. man saw a younger woman and so he divorced his wife and married the new younger woman. En wat er eigenlijk dan gebeurde, dat de man eigenlijk verliefd wordt op een nieuwe jongere vrouw en daarmee trouwde en dan... Because he no longer saw his wife from his youth as attractive anymore. Omdat hij zijn vorige vrouw eigenlijk niet meer zo aantrekkelijk vond. And that's because the Lord witnessed that you and your wife, to whom you have been faithless, so they were leaving their first marriage to go and get married again. En wat we eigenlijk zien is dat die mannen hun eerste jongere vrouw eigenlijk verlaten om met een andere te gaan trouwen. And that's because God cares about our actions. En dat is omdat God eigenlijk echt wel belang hecht aan onze acties. Within marriage, God cares about how faithful we are. En God draagt echt zorg van hoe trouw we eigenlijk zijn binnen Because it ons says, huwelijk. did he not make them one with a portion of the Spirit in their union? En het Bijbelvers zegt eigenlijk ook van Did he not make them one with a portion of the Spirit in their union? maakte God hen niet één met een deel van de geest ook binnen dat verbond. You see, the oneness is De eenheid spiritual. is ook spiritueel, The geestelijk. oneness was with the Spirit. De eenheid is ook met de geest. Me and my wife may be two physical people, Ik en mijn vrouw, wij kunnen twee aparte mensen zijn, but in fysiek marriage, gezien, spiritually, we become one. maar in het huwelijk worden we met onze geest ook één. Because marriage is not only physical and spiritual, but it's also, let's skip over this, mutual. En het huwelijk is niet enkel fysiek en spiritueel, maar het is ook wederzijds. I don't know if you've ever engaged into a relationship, Ik weet niet of dat je ooit al een relatie hebt gehad, but most of the time when we go into a relationship, maar meestal als we daarin stappen, we think about, do I like this woman or man? dan denken we meestal van, hou ik van die man of die vrouw? And we come in from a very self-centered perspective. En we stappen daar eigenlijk in, heel vaak vanuit een zelfgecenterd standpunt. Perfectly reasonable when you're looking for a mate. Wat wel begrijpbaar is They als tick je your zoekt naar boxes. een vriendje, een teammate. But it's also the aspect of understanding Maar het is ook het deel van het begrijpen. that marriage is more than just what I want. Het huwelijk is meer dan wat ik enkel wil. Because the Jewish men epitomize what it was for a man to only think with his eyes and his heart and other parts, but his eyes and his heart. Want voor een Joodse man was het meer dan enkel denken met zijn hoofd en zijn ogen en zijn hart. And just leave it there. The men were thinking about themselves. De man dacht vooral aan zichzelf. And God said, that cannot do. En God zei van, ja, daar gaat het I niet did om. not design you to only think with that part. I designed you to think about them as well. Ja, ik heb u niet ontworpen of geschapen om echt enkel aan jezelf te denken, maar ook aan die ander. It actually came to be that a lot of this religion around Israel, En a lot of the religion around Israel heel veel van de religies die zich was, aanwezig waren in de gebieden rondom was based Israël, upon this principle. die waren gebaseerd op dit principe. I give to you, Ik geef aan jou so you can give back to me. en dan kunt jij mij iets teruggeven. There was a religion in the land next to Israel, which basically meant you went and had sex with a prostitute so that God would produce harvest. Er was een religie in de buurt van het volk van Israël, in de buurt. En die religie omvatte eigenlijk dat als jij seks had met een prostituee, dat God dan uw oogst zou voorspoed geven. Showing that marriage is not only physical and spiritual, but it is definitely mutual.
En het huwelijk is niet alleen spiritueel en fysiek, maar het is ook wederzijds. It affects both parties. Het geeft een effect op beide partijen. And God designed it that way because that's important in marriage. En God heeft dat zo ontworpen, omdat dat heel belangrijk is binnen het huwelijk. God designed men to love their wives, God heeft de man ontworpen om zijn vrouw lief te hebben. not so they could get stuff back, Niet om dingen terug te krijgen, but because they can pour love as a leader over them. maar omdat ze eigenlijk liefde vanuit een leiderschap zouden kunnen And we, as a uitgieten. result, when you love your wife well, En als resultaat, wanneer je je vrouw goed you naturally lief get stuff hebt, back. dan gaat ze ook dingen terugkrijgen. If you treat your wife well, she's more likely to be affectionate. En als je je vrouw goed behandelt, dan zal ze meer... I don't know about you guys, Affectieus but my zijn. wife doesn't tend to react well if I don't treat her well. En een vrouw die handelt niet goed als ik haar ook niet goed behandel. It's important. Het is superbelangrijk. And that's why in the Bible there were clear instructions to Christians how to live out marriage. En dat is echt waarom er eigenlijk in de Bijbel zelf ook heel duidelijke richtlijnen zijn over hoe het huwelijk zou moeten zijn. Both for men Zowel voor de vrouw and for women. en de man. Equal importance. Allebei even So if you want belangrijk. to read this. Vrouwen, voeg u naar uw man, net zoals u zich voegt naar de Heer. De man leidt zijn vrouw, zoals Christus zijn gemeente leidt. Hij gaf zijn leven om haar te redden. Dus, vrouwen, u moet zich in alles naar uw man voegen, zoals de gemeente zich naar Christus voegt. And let's skip to the end. Wives, submit to your own husbands, or as to the Lord. For the husband is the head of the wife, as Christ is the head of the church, his body and himself its Saviour. Now, as the church submits to Christ, so also wives should submit in everything to their husbands. So this submission is not authoritarian. Dus die onderwerping is niet autoritair. It's not a husband stands there with a whip saying you've got to do this, this, this and this. Het is niet zoals een man die daar staat met een zweep en zegt van je moet dit en dat allemaal And doen. submission is not on your hands and knees going, I submit to you like that. That's not submission. En onderwerping what is ook it's niet zo saying. dat je op je handen en je knieën zegt en zegt van ik onderwerp mij aan u. Submission is an attitude and a way of acting. Onderwerping is eigenlijk een attitude en een manier hoe je u eigenlijk naar de ander toe It is gedraagt. respecting their authority and leadership. Het is hun autoriteit en hun leiderschap respecteren. It's saying, okay, I respect your decision, I respect your choice on this matter, and I'm going to come and follow you no matter what. Het is zeggen van ik heb respect voor uw beslissing en wat jij besluit en ik onderwerp mij daar Then we aan. come to the men. En dan komen we bij de man. And men, I'm going to say, we have a greater responsibility. En de man die heeft een grotere verantwoordelijkheid. Mannen, heb uw eigen vrouw lief, zoals ook Christus de gemeente lief heeft en zich voor haar heeft overgegeven, opdat hij haar zou heiligen, door haar te reinigen met het waterbad door het woord. Zo moeten de mannen hun eigen vrouw lief hebben als hun eigen lichamen. Wie zijn eigen vrouw lief heeft, geeft zichzelf lief. Husbands, love your wives as Christ loved the church, and he gave himself up for her. In the same way, husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. When I read this, En wanneer ik dit las, that was a big challenge. dat was echt wel een grote uitdaging. As Christ loved the church, I need to love my wife. Zoals Christus van de kerk houdt, zo moet ik ook van mijn vrouw houden. Christ would do anything for his church God die zou alles doen voor to zijn ensure kerk. her well-being, Voor hun welbehagen. to ensure that she fulfills the function which he has placed her in. Om ervoor te zorgen dat ze de functie uitoefent waarin ze eigenlijk is geplaatst. He ascended to the Father to enable the Spirit to come down, to enable the church to do its job. En hij zou herzenden naar de Vader om de geest terug te sturen, zodat hij de kerk zou kunnen capabel maken. Likewise, we as men need to be responsible in how we work with our wives. En op dezelfde manier moeten wij als mannen verantwoordelijk zijn hoe we omgaan met onze vrouw. We need to be willing to lay down ourselves for them. We moeten bereid zijn om onszelf neer te leggen voor hen. You see the stereotypical picture of the woman comes in on the red carpet and the man rolling the carpet out for her.
Het stereotype voorbeeld is dat de vrouw binnenkomt op het rode tapijt en dat de man zo snel het tapijt In some uitrolt. sense, that is true. In een bepaald punt That is dat echt wel waar. we as men, should deny ourselves for our wives. En op die manier zouden wij als mannen ons eigenlijk moeten ontkennen. Not because it's not so that we get anything back, but because we want them to function in the place that God has designed for our wives to function. En het is niet omdat wij onszelf ontkennen of zo wat onderschikken, God has maar we doen dat designed, zodat zij gewoon volledig tot haar recht in haar functie zou komen. God has designed so you two sit together as a team. En God heeft twee mensen bedoeld om gewoon samen te zitten als een team. If when the joining of union in being one in the spirit means that you are one in the spirit, you're not two separate entities, you are one in the spirit. Wanneer je gewoon één wordt gemaakt in de geest, dan ben je niet meer twee aparte entiteiten, maar ben je echt wel één in de geest. And I know within my marriage, En ik weet dat in mijn huwelijk, our marriage works best when we come together and work as a team. ons huwelijk werkt het best als wij gewoon echt samenkomen en als één team gaan werken. And issues tend to arise when one of us decides to not want to work in a team. En problemen die komen pas naar boven wanneer we eigenlijk apart besluiten om niet meer als één team te gaan samenwerken. I know the worst kind of we argue over some petty things, En soms argumenteren wij al wel over bepaalde kleine dingen. but our worst arguments have been over driving, En de belangrijkste argumenten of problemen, discussies gaan eigenlijk over autorijden and choosing curtains. en tapijten. Tapijten kiezen. Ah nee, gordijnen kiezen. That has been our worst arguments. Dat zijn onze stomste argumenten. I know it sounds That's silly, good. but it's true. When I look back upon these arguments, En als ik daar naar terugkijk, naar die discussies, the cause of them were because we both wanted to be right. en dan de oorzaak van die discussie is eigenlijk dat we gewoon elk apart gewoon I ons gelijk wanted willen this hebben. design in this color. She wanted this design in this color, and Zij we wou het in weren't deze willing to kleur, ik wou het compromise in deze kleur en we konden eigenlijk niet tot een besluit komen over curtains. over It's silly gordijnen. when you look back, Het but is een beetje stom als je terugkijkt. it was basically the way to solve the issue was the both of you would go, okay, what do we want? What does the other one want? How can we come to an agreement? En de oplossing voor het probleem was gewoon om even nuchter te kijken van wat wilt jij, wat wil ik en hoe kunnen we gewoon samen tot eenheid komen. Because marriage is designed to be mutual. Want You both have to look het at those huwelijk curtains. is bedoeld om eigenlijk wederzijds te zijn. That's We why we moeten both allebei wanted naar dat our gordijn colour. kijken. But at the same time, we have to think about the other. Maar we hebben onze eigen mening soms, maar we moeten ook op datzelfde moment aan die andere persoon The denken. solution at that time was not to buy any curtains and come back once we'd made a decision together. De oplossing was niet om geen gordijn te kopen en met niks lege handen thuis te komen. We moesten gewoon samen tot een eenheid oplossing komen. But there is also another element to marriage. Maar I'm er is running nog out een of time, so ander I'm gonna element have to- aan het huwelijk. En daar gaan we het straks over hebben. Marriage is not a requirement. En het huwelijk is geen vereiste. Christians are not required to get married. Christenen die zijn niet verplicht om te trouwen. Of verondersteld om te trouwen. The concept that marriage was a requirement came from Jewish tradition. En het concept dat mensen zouden moeten trouwen komt eigenlijk vanuit de Joodse traditie. Not everything that's Jewish tradition is right, Niet alles uit de Joodse traditie is juist. but it is good to evaluate. En het is goed om dat ook te evalueren. Jewish theology said you have not fulfilled your purpose and function until you were married and had kids. En de Joodse traditie die zegt eigenlijk dat je je doel en je functie niet vervuldigt tot op het moment dat je eigenlijk trouwt en kinderen hebt. But Paul says something very differently. Paulus die zegt iets helemaal anders. To the unmarried and the widows, I say that it is good for them to remain single, as I am. And I can give it back to you. There. Maar ik zeg tegen de ongehuwden en weduwen, het is goed voor hen als zij blijven zoals ik. Paul is not saying you Single, must get married. ongehuwd. Paulus die zegt niet dat je moet trouwen. He's saying it's okay. If you're not married, you can be unmarried, and that's good. Hij zegt dat als je niet getrouwd bent en single bent, dat dat ook goed is. En dat je dat in die plek kunt blijven. For it is only better that a person marry when they burn with passion. So if you cannot control your passion over women, it's better for you to get married. Want het is beter, Oh, wait, one way, there. maar als zij zich niet kunnen beheersen, laten zij dan trouwen. Want het is beter te trouwen van begeer dan
Want het is beter te trouwen dan van begeerte te branden. So when you burn with a passion for women that is uncontrollable, or for men, Dus als je een oncontroleerbare passie hebt voor vrouwen als een man, fine, get married. dan zoekt je u een vrouw. But if you have the gift of celibacy, Maar als je de gave hebt which is a van gift, I must stress, single it is a zijn, gift of celibacy. I do not have it. celibaatschap, als But je it's die a gift gave of celibacy, hebt, which has the place within the kingdom. die ook een bepaalde plek geeft binnen het koninkrijk, I cannot do what Paul did because I am not single. dan moet je dat doen extra en niet kunnen doen zoals Paul could Paulus. jump from place to place around the Roman Empire like this because he had no kids to worry about, no family to worry about, and no other responsibilities. Want Paulus die kon zomaar van het ene naar de andere plekken hoppen binnen het Romeinse Rijk. En hij kon dat omdat hij geen vrouw had, geen kinderen waarvoor hij constant zorg voor moest dragen. If you are single, you have the opportunity to do so much more for God than I ever could. En als je single bent, dan heb je zoveel meer mogelijkheden naar God toe dan ik ooit zou kunnen. Because you are not bound by, if I jump to the next one. Want je bent niet gebonden zoals... Yeah. Because marriage is not easy, because you are not bound by worldly troubles. En het huwelijk is niet gemakkelijk, want binnen het huwelijk dan ben je wel vaak... Those who will marry will have worldly troubles. Dan heb je wel vaak wereldse problemen. You have finances, you have Financiële problemen. things to work out together, you have housing, you have all kids, you have all Een these other huis, issues. kinderen, al die problemen. For the sake of the kingdom, it is better that you don't get married sometimes. Maar het beste voor het koninkrijk van God is soms ook om gewoon single te blijven. And so I want to invite Elke up, because don't just take it from a married man. I want to give you an opportunity to Ik hear wil it from the horse's even mouth. Elke naar voren roepen, dus anders moet je het zomaar aannemen heel. van een man die getrouwd is. That it is better sometimes to be single. Voor mij? Ja. Go for it. It's true. All right. So I get to share about being single, which is awesome. En ik kan even delen over single zijn, wat zalig is. And there's a lot to say for marriage, but allow me to share with you the joys of being single. En er is veel te zeggen over het huwelijk, maar laat mij ook even mijn kant delen van hoe het is om single te zijn. I would like to start just with a Bible verse that really presses on my heart. En ik wil even starten met een Bijbelvers die echt op mijn hart ligt. Okay. My desire is to have you free from all anxiety and distressing care. The unmarried man is anxious about the things of the Lord, how he may please the Lord. But the married man is anxious about worldly matters, how he may please his wife. And he is drawn in diverging directions. His interests are divided, and he is distracted from his devotion to God. And the unmarried woman or girl is concerned and anxious about the matters of the Lord, how to be wholly separated and set apart in body and soul for the Lord. But the married woman has cares centered in earthly affairs, how she may please her husband. Now I say this for your own welfare and profit, not to put a restraint on you, but to promote what is seemly and in good order, and to secure your undistracted and undivided devotion to the Lord. We both have the same Bible verse. It's 32. It's here. Ja. You can Het is summarize hetzelfde it vers als hier als... Okay. Ja. Maar het is nog een beetje meer in de context, wat meer. Ik zou willen dat u geen zorgen hebt. Een ongetrouwde man draagt zorg voor de zaak van de Heer en wil de Heer behagen. Een getrouwde man draagt zorg voor de aardse zaken en wil zijn vrouw behagen. Dus zijn aandacht is verdeeld. Een ongetrouwde vrouw en een meisje dat nog niet getrouwd is, dragen zorg voor de zaak van de Heer. En wel zo dat ze God met heel hun lichaam en geest zijn toegewijd. Maar een getrouwde vrouw draagt zorg voor de aardse zaken en wil haar man behagen. Ik zeg dit in uw eigen belang, niet om u aan banden te leggen, maar om u onberispelijk gedrag en onverminderde toewijding aan de Heer te brengen. Tot hoe ver moest ik? So good. Perfect. Exactly. So, the greatest benefit for me of being single is that it is possible for you and for me to have an undistracted and undivided devotion for the Lord. Het grootste voordeel aan single zijn, voor mij persoonlijk gezien, is dat je gewoon een aandacht naar God toe hebt, waar dat er geen afleiding is. Yeah. And that is just beautiful and wonderful because honestly, nothing is better than a sweet fellowship of the Lord. En dat is gewoon zo mooi en fantastisch, want niets is zo goed als gewoon een trouw en de relatie naar God toe, waar er eigenlijk niks is dat u afleidt. You have, as a single person, so much time. Als That is another benefit. Als een single persoon heb je echt zoveel meer tijd. My goodness, you have yourself to take care of. That's it.
je hebt enkel jezelf om zorg voor te You don't dragen. Dat is have to het prepare enigste. 3-course meals for yourself every single day. You don't. Je moet geen 3 maaltijden, 3 gangen menu per dag klaarmaken. You Voor don't have jezelf. to get kids up from bed and bring them to school and do whatever. Je moet je kinderen niet uit hun bed sleuren en die naar school toe brengen. You have so much time for yourself, for the kingdom, for God, for this personal relationship, and for other people as well. Je hebt zoveel tijd voor jezelf, voor het Koninkrijk van God, voor andere mensen. En dat is zo goed. Callum touched on this, but you have so much freedom. Oh my goodness. En Callum heeft al even aangeraakt, maar er is zoveel vrijheid binnen als je single bent. You are placed in a position where God can speak to you and say, "Hey Elke, Je zit in een positie waar Hey, God gewoon tot, whatever your name God is. tot jou kan spreken. Dag Elke. I have some people in New Zealand I want you to meet this summer. How about we go there for a month?" And you can just say, "Yes, Lord, I'm all yours." God kan zomaar tot u zeggen van... Elke, er zijn wat mensen in Nieuw-Zeeland waar ik wil dat je even naartoe gaat. En Hey, het Elke. enige wat je kunt zeggen is... Ja, oké, God, ik ga er naartoe. Hey Elke, there's this great and awesome project in the States that I want you to be part of. I want you to drop everything and go. En er is dus dit fantastisch project in New York waar ik wil dat je naartoe gaat. Ik wil dat je even alles laat vallen en dat je daar naartoe gaat. En And I drop everything and I go. dan It's laat that ik alles easy. vallen, ik ga daar naartoe. Super It is- gemakkelijk. It is so freeing to be in that position where God can just order you and you can drop everything and go. Dat is gewoon zoveel vrijheid in die positie dat je echt die mogelijkheid hebt om gewoon alles te laten vallen en gewoon te gaan als God dat van jou vraagt. In a split second of a decision made, your whole life can change. It's awesome. All right. En een bepaald that. moment, ja, dat kan alles veranderen. I want to press just 2 things. These are a couple of benefits. There's many, many more that I've listed, but we're limited in time. Ik heb een paar there's- voordelen gegeven, maar er zijn nog zoveel dingen dat ik zou kunnen zeggen. There are Maar 2 absolute requirements to have a fulfilling single life, I've found. er zijn 2 voorwaarden om een vervuld single leven te hebben. The first is you need the intimate fellowship with the Lord. En het eerste is dat je de intieme relatie met God nodig hebt. There is nothing that cures loneliness like the presence of the Lord. Er is niets dat zo genezend kan werken voor eenzaamheid dan de aanwezigheid van God. There is no such thing that brings so much joy as a personal word from the Lord to you. En er is niets dat zoveel vreugde brengt dan een persoonlijk woord van God zelf voor u. So you need that. And the second thing En is dat heb that je echt nodig. you need friends around you that become family even, this closeness of relationships. En je hebt ook vrienden om je heen nodig die dichtheid brengen. Everybody- Zoals familie. Vrienden die gewoon als familie voor je zijn. Everybody needs a place to be completely themselves and accepted. Iedereen heeft een plek nodig waar ze echt volledig zichzelf kunnen zijn en geaccepteerd zijn. Being single, you don't have this constant sounding board to keep you grounded. Als single persoon heb je dit klankbord niet waar je je op But you need then constant your moet afstellen. family around you, your Christian church family that can keep you grounded in the truth and in the word. Maar je hebt die christelijke familie om je heen nodig die u echt helpt om echt geworteld en vast te staan in het woord van God. And at the same time, God is going to give you so much in this intimate fellowship with Him that you'll need a place to pour all that out what you receive from En Him. God zal u op die positie echt zoveel geven dat je echt een plek nodig hebt om dat terug uit te gieten naar andere mensen toe. These 2 requirements are the greatest commandments, by the way. The En dit love your zijn God de with all 2 your heart and the other belangrijkste as yourself. voorwaarden. So that's it for me. Great. Thank you. Ehm, That's funny. uw relatie met God en uw vrienden om u heen. Waar je van een stuk kunt krijgen en ook terug kunt uitgieten. Don't think that by just saying this that I want to elevate singleness above marriage, but to understand that these are both 2 equally valuable gifts. En het is niet omdat ik nu even een plek heb gegeven aan iemand die over het singelschap praat, dat ik dat gewoon wil zetten boven het huwelijk. Nee, die zijn allebei gelijkwaardig en even goed. What Paul is emphasizing here is that as a Christian, nothing needs to change in the sense of how you are in a relationship or not. You can perform the work of the kingdom, married or single, and both are equally valid. En wat Paulus eigenlijk wil zeggen, dat in de positie waarin dat je nu zit, of dat nu single is of getrouwd, dat dat eigenlijk allebei evenwaardig is. En dat je vanuit die positie God echt kunt gaan dienen. And marriage, equally as singleness, requires to be God-focused. En zowel als single persoon als binnen het huwelijk, dan zou je eigenlijk echt gefocust moeten zijn op God. A healthy marriage exists when you are both have Christ-centered. En een goed huwelijk bestaat er eigenlijk uit door 2 personen die elk afzonderlijk ook echt
volledig op God If one of gefocust you zijn. stops having Christ-centered, that's when you'll start to see issues within your marriage. Wanneer een van de twee eigenlijk stopt met zichzelf op God te focussen, van dan af aan, dan gaat je echt in balans gaan zien. En gaat je zien dat het huwelijk zo begint te wankelen. That's fine. And then because by having Christ-centered, you will act upon mutual submission and love for the other. En door God in je leven te hebben, dan gaat je echt handelen naar die wederzijdse onderwerping aan elkaar. Because a healthy marriage is the foundation of a healthy family. Want een goed huwelijk is echt de basis van een goede familie, een goed gezin. If you're having troubles with your family, work on your marriage. Als je problemen hebt in je familie, in je gezin, dan moet je echt starten met aan je huwelijk te That's why werken. we're promoting the Sabbath. Daarom dat we de Sabbat Because it promoten. brings families together and creates order and unity. En dat is waarom dat we de Sabbat dus heel veel belang aan geeft, omdat de familie samenbrengt en orde herstelt. Women, don't feel like it's a limiting factor to put your husband as head. Don't feel like you're limiting yourself as a wife when you put your husband as the head. Als vrouw is het niet limiterend om uw man als hoofd van het gezin te beschouwen. And men, don't feel like you're an authority figure when you're given the headship. En als man moet je niet het gevoel hebben dat je super autoriteit bent als je echt ook die positie als hoofd van het gezin inneemt. Understand that you have an authority being Christ. Begrijp gewoon dat jij zelf als man ook een autoriteit hebt dat God of Christus zelf is. And the thing that God really put on my heart to underline under all covenant En hetgene dat God echt op mijn hart legde om te benadrukken in Is alle God- soorten verbonden, covenant brings unity. is dat een verbond echt eenheid brengt. Be you married, Als je nu getrouwd bent be you single. of single bent, We are all together in Christ Jesus. we zijn allemaal samen in eenheid binnen Christus. And we're all here to help benefit each other En we zijn allemaal hier om tot voordeel van elkaar te zijn and to build each other up. en elkaar op te bouwen. We're here to work together as a team. We zijn hier allemaal om als één team samen te We're a werken. family. We zijn familie. You're part of this family if you believe in Jesus. Je bent deel van deze familie als je in Jezus gelooft. And if you don't believe in Jesus, the best thing that you could do is come and join this family. En als je nog niet in Jezus gelooft, dan is het beste wat je kunt doen, is gewoon bij onze familie komen. Because covenant is amazing. Want verbond is echt zalig. It provides this family. Het voorziet u van deze It familie. provides security. Het voorziet u van veiligheid. It provides fellowship. Het voorziet u van mensen om u heen I waar don't je know gewoon if echt you've thuis looked kunt around in zijn. this church, Ik weet niet of dat je al eens goed in deze kerk hebt rondgekeken, but I'm pretty sure that without Jesus it wouldn't make sense why all of these people are here. en ik ben ervan overtuigd dat als Jezus hier niet zou zijn, dat het onmogelijk zou zijn dat al die verschillende soorten mensen hier op deze plek samen We zouden have people from zitten. the Middle East, we have people from Africa, we have people from the United States and people from Europe, we have people from all over the world in this church. We hebben mensen van Europa en Afrika en Amerika en nog andere plekken binnen in Europa. Because it's all understand on the foundation of covenant. En we zijn allemaal samen en één op de basis van het fundament, Covenant. het verbond. With Jesus. Ons verbond met And it Jezus is by putting Christus. Jesus first in that covenant En door Jezus echt als eerste te zetten binnen dat verbond, that we find freedom, healing and restoration. dat is de plek waar we echt vrijheid, genezing en herstel vinden. So if you have problems in your marriage, Dus als je problemen hebt binnen je huwelijk, I invite you, please put Jesus first and you will see the results. dan wil ik u echt vragen van Jezus op de eerste plek te zetten en dan zult je het resultaat If zien. you're single, Als je single bent, as Elke said, lean into Jesus for fellowship. zoals Elke ook zei, van leun of steun echt op Jezus voor die Fellowship. intimacy. Yeah. And lean into the family around you. En steun gewoon op de familie om u heen. Because ultimately we're here for each other. Want uiteindelijk zijn we hier allemaal voor elkaar. So we're gonna